stond aan de bar. Hartstikke druk bestellen is het wat niet lukt. Ik klop het hart en tot besluit drück mich de Schweiz nu ook nog uit. Ik wil bestellen, ik wil bestellen. Nou, waarom zijn die mich nog hier niet staan? Is er iemand bij die mich dat kan vertellen? Vertel me eens, wat heb ik het gedaan? Ik wil bestellen, ik wil bestellen. Maar waarvoor willen die mich nog niet zien? Ik ben zo bang dat ik dat wat ik hebben moet, dat ik het vergeten ben. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 28 man tweren je dikvinger omhoog en allemaal willen ze gaan bestellen. Ja, nu dan, nu ben ik, hij hoort mich niet. Ah, ja, nou ja, dat kunt misschien door al die decibellen. Wat sta ik hier te staan? Wat ben ik aan het doen? Alsjeblieft, nou help mich toch, wat heb ik het gedaan? Ik wil bestellen, ik wil bestellen. Nou, waarom zijn die mich nog hier niet staan? Is er iemand bij die mich dat kan vertellen? Vertel me eens, wat heb ik het gedaan? Ik wil bestellen, ik wil bestellen. Maar waarvoor willen die mich nog niet zien? Ik ben zo bang dat ik dat wat ik hebben moet, dat ik het vergeten ben. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ik sta niet al een tijdje, duw mich langzaam aan over. En in mijn kop zit de bestelling. Voor twee man drinken halen is op zich niet zo'n probleem. Maar als je zo lang wachten moest, vertaal ik kwelling. Hey, ik ben aan de beurt, ik hoop dat er mich hoort. Door die dan met mijn vrucht verstaan ik aan een tijdje terug. Ik wil bestellen, ik wil bestellen. Nou, waarom zijn die mich nog hier niet staan? Is er iemand bij die mich dat kan vertellen? Vertel me eens, wat heb ik het gedaan? Ik wil bestellen, ik wil bestellen. Maar waarvoor willen die mich nog niet zien? Ik ben zo bang dat ik dat wat ik hebben moet, dat ik het vergeten ben. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Even kijken, wat moet ik ook alweer onthouden? 3 pils, 2 jus en 1 alvom, 1 cola, 1 witte wien, 1 smaak brood en een jus d'orange. Ja, dat moet ik wel zeggen. Ja, even kijken, 3 pils, 2 jus en 1 alvom en wat een frisbee of wien. Ja, zeg het maar. Ik weet het niet meer. Thank